is goed, altijd ontevreden, nooit content. Er zit altijd wel een hart in de boter. En als het goed gaat, wel, dan is dat zo weer over. Het zijn de hormonen, de hormonen. Ze spelen pingpong, pingpong. Het zijn de hormonen, de hormonen. Ze spelen pingpong, pingpong. Mannen denken wel eens, het is maar 1 keer in de maand. Nu, dat is prietpraat, want het kan ook halverwege. Want nu en dan, onverwacht, gaan ze weer tekeer. Dan gaan ze heen en terug en onder en af en neer. En de hormonen, de hormonen. Dat gaat dus over de hormonen, voor de mensen die het gemist hebben. Die pingpong spelen. Dat is bij vrouwen wel soms. Hè. Ik kan er niks vergeten. Dit is echt een blij liedje. Om uit te leggen aan de mannen die niet begrijpen wat er in een vrouwenlichaam allemaal gebeurt. Dat was Arthur die dat deed. Van Schuif Af? Ja, ik zag dat graag Schuif Af met Arthur. Ik keek dat elk weekend. Oh, ik vond dat zo erg dat dat stopte. F af, Schuif Af. Jaggen, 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 doen. Oh, dat was geweldig. Oxytocine, prolactine en insuline. Androgene, oestrogene en progestatieve hormonen. En ik ben daarvoor speciaal naar een specialist gegaan. Van check een keer of dat allemaal klopt met een tekst. En die zei, heb jij dat geschreven? Zeg, ja, dat heb ik geschreven. Dat zijn allemaal hormonen, dat klopt. Allee, dat het juist was. Ze spelen pingpong, pingpong. Zijn de hormonen, de hormonen. Ze spelen pingpong, pingpong.